Logo gemeente Utrecht in rood en geel. Titel in rood en zwart. Omgevingsvisie Overvecht. Veranderingen in de wijk tot 2040. Wethouder Lot van Hooijdonk staat voor de Watertoren in Overvecht. Elke stad, elke wijk, elke buurt is eigenlijk altijd in ontwikkeling. Het staat nooit stil. En zeker zo'n wijk als Overvecht is nu ongeveer een halve eeuw oud. Ja, dan is het wel toe aan een flinke opfrisbeurt. En ja, dat is eigenlijk waar we nu staan. En daar willen we weer een mooi gemeenschappelijk beeld van maken. Zodat we weten waar we met elkaar naartoe werken. Daarom komt er een omgevingsvisie voor Overvecht. Daarin staat wat we willen behouden en wat we willen veranderen in de wijk tot 2040. Bijvoorbeeld waar we willen bouwen en waar meer groen komt. Met die koers kunnen we de wijk ook beschermen tegen ontwikkelingen die we niet willen. Als we met elkaar in de omgevingsvisie afspreken dat een plek groen blijft, mag je daar niet gaan bouwen. De gemeente geeft daarmee richting aan de ontwikkeling van de wijk. Mijn naam is Martine Sluiter. Ik werk voor de gemeente Utrecht aan de omgevingsvisie Overvecht. Overvecht is nu een hele mooie wijk met veel groen, veel voorzieningen. En veel mensen geven aan dat ze hier ook best plezierig wonen. Maar andere mensen die we spreken, die hebben ook zorgen over het snelle rijden, de verkeersonveiligheid. En ook dat ze eigenlijk geen geschikte woning kunnen vinden, terwijl ze graag in deze wijk zouden willen wonen. Je merkt toch aan heel veel mensen dat er behoefte is aan wat meer gemengde wijk. Andere type bewoners, maar ook ouderen die een woning zoeken. Of juist jongeren die het huis uit willen, maar wel in Overvecht willen blijven. Dus we willen eigenlijk veel meer werken aan die menging. En ook Overvechters de kans geven om woningcarrière te maken in eigen wijk. Dus dat is één. Het tweede is de inrichting van de straten en het verkeer. We horen van heel veel mensen dat er grote zorgen zijn over verkeersveiligheid. En om daar wat aan te doen, moeten we toch die auto en dat gemotoriseerde verkeer net een stapje terugzetten. En wat meer aan lopen en fietsen en het OV doen. En ook überhaupt de straat wat vriendelijker inrichten. Dus dat is droom nummer 2. En als derde het groen. Er zijn heel veel mensen super trots op, want het is een hele groene wijk. Maar nog niet overal wordt het groen al helemaal gebruikt door bewoners. En is het helemaal prettig. Hè? Soms voelt het wat anoniem aan. Dus het groen willen we ook echt kwalitatief verbeteren. En ik hoop echt dat mensen er veel meer gaan sporten en gaan spelen en picknicken en al die dingen. Dus dat hoop ik heel graag in de toekomst te zien in Overvecht. De wijk is volop bezig om kwaliteiten te versterken en problemen aan te pakken. We werken samen met bewoners, ondernemers, organisaties en het Rijk aan de wijkaanpak Samen voor Overvecht. Hiermee bouwen we samen aan een betere wijk, waar mensen met plezier wonen en werken, waar kansen zijn voor jongeren en waar het veilig is. En een wijk waar je trots op bent. Daarnaast ligt er een grotere opgave vanuit de ruimtelijke strategie Utrecht. Minimaal 5000 nieuwe woningen. Minimaal 3000 werkplekken. 80 hectare groen. Met al deze veranderingen willen we de wijk verbeteren. Zodat niet alleen de omgeving verandert, maar ook de leefbaarheid en gezondheid in de wijk verbetert. Voor huidige en nieuwe bewoners. Zo'n omgevingsvisie maken we niet op het stadskantoor. Dat doen we echt samen met de wijk. En we hebben het afgelopen jaar echt heel veel mensen gesproken. Dat hebben we gedaan in bijeenkomsten die we hebben georganiseerd, waar bewoners en ondernemers kwamen. Maar we zijn ook naar de mensen toegegaan. Bijvoorbeeld in een winkelcentrum in Overvecht hebben we een tijd gestaan. En we hebben ook de mogelijkheid gegeven om online te reageren. We hebben echt heel veel gehoord en opgehaald en ook gehoord waar de zorgen zitten. Citaat van een inwoner. Buurtstraten waar autobezoeker is en voorrang wordt gegeven aan fietsers en wandelaars lijkt me prachtig. Alle begrip dat de vaart uit de auto's genomen wordt door smallere straten, fietsstraten en drempels aan te leggen. Maar Overvecht kent veel oudere bewoners met een mobiele beperking. Zij moeten hun huis kunnen blijven bereiken. Inwoner en ondernemer Bob Scherrenberg. Ja, Overvecht staat natuurlijk ook bekend om de pierenbadjes. En ja, als het even het zonnetje schijnt en het is lekker weer, dan zijn dat echt gewoon enorme fijne plekken om met je gezin naartoe te trekken, kinderen lekker te laten spelen. Dus volgens mij zijn dat wel pareltjes die je eigenlijk zou willen behouden voor de wijk. Inwoner en ondernemer Anwar Hakki. Overvecht in vergelijking met andere wijken is ruimtelijk gebouwd, veel groene voorzieningen en veel parken. Dus wat ik de gemeente
Overvechter, echte Overvechter, geboren, getogen in de wijk, maar ook ondernemer in de wijk, wil meegeven is om hier echt rekening mee te houden. Zoveel mensen, zoveel meningen. We hebben geprobeerd zo goed mogelijk alle opmerkingen te verwerken, maar we zullen ook altijd keuzes moeten maken. En die keuzes die hebben we opgeschreven in de omgevingsvisie. En we zijn nu heel erg benieuwd naar wat mensen van die keuzes vinden. In deze video leggen we uit welke keuzes we maken en wat je de komende 15 jaar kunt verwachten. Ik ben Willemijn Hellemans, stedenbouwkundige bij gemeente Utrecht. Ambities. Om wijkverbetering en groei in Overvecht mogelijk te maken, hebben we 8 ambities bedacht voor groen en openbare ruimte, bereikbaarheid, bouwen, wonen, werken, voorzieningen en toekomstbestendigheid. Hierbij willen we de sterke punten van Overvecht behouden. Het groen, de goede voorzieningen, de diversiteit aan bewoners, het cultureel erfgoed, zoals de Forten en het Noorderpark, en de ruimte voor bedrijvigheid. Visiekaart Overvecht 2040. Deze laat zien hoe Overvecht er in 2040 uitziet en wat nodig is om dat te bereiken. In de toekomst is de openbare ruimte groener en veiliger. Overvecht wordt een wijk waarin de auto minder belangrijk wordt en vervoer op de fiets, te voet of met het openbaar vervoer voorop staat. De groei van de wijk gaat hand in hand met wijkverbetering. Er komen bruisende hoogstedelijke gebieden bij Centrum Overvecht, het station en langs de Carnegiedreef. Overvecht wordt een aantrekkelijke wijk voor huidige en toekomstige bewoners en ondernemers. Groen en blauw verbeteren en versterken. Een van de sterkste punten van Overvecht is het groen. Dit wordt door bewoners gewaardeerd en daarom willen we dit versterken. Meer groen is ook nodig omdat de wijk groeit. Themakaart groen en blauw. Op de kaart staat waar we het groen in de wijk behouden en versterken. Groen is goed voor de gezondheid en zo is de wijk voorbereid op klimaatverandering. Want extreme droogte en extreme buien kunnen met groen beter worden opgevangen. We willen vergroenen op verschillende manieren. We vergroenen in de buurten door de rijbaan te versmallen en parkeerplaatsen weg te halen. Ook verbinden we de verschillende groene gebieden binnen Overvecht met elkaar en met de groene gebieden buiten Overvecht. De vijver in het park de Watertoren. De parken worden meer aaneengesloten en meer gevarieerd. Park de Watertoren en Park de Gagel worden verbonden door een groene zone langs de Carnegiedreef. Vergroenen doen we niet alleen voor de mensen. De aanplant van verschillende planten trekt verschillende diersoorten zoals insecten aan. En door ecologische verbindingen kunnen dieren makkelijker en veilig tussen groene gebieden bewegen. Het Noorderpark in vogelvlucht. We koesteren de cultuurhistorische groene gebieden in Overvecht, zoals het Noorderpark. Ontwikkelingen moeten de cultuurhistorische waarde versterken. Als we gaan bouwen, proberen we hierbij het groen zoveel mogelijk te ontzien. Langs de Einsteindreef, de Carnegiedreef, in het stationsgebied en bij de Verse Banen raakt de voorgestelde nieuwe bebouwing de hoofdgroenstructuur. Omdat het kansen biedt voor een echte kwaliteitsverbetering voor de omgeving van Overvecht Centrum, het station en de omgeving van de HOV-haltes. Dit zal gevolgen hebben voor het groen. Bouwen kan daar dan ook alleen als aan hele strenge randvoorwaarden wordt voldaan, zodat de recreatieve, ecologische en groene verbinding behouden blijft. Veilig en verbonden. Verkeersveiligheid is een verbeterpunt nummer 1 als je het aan een Overvechter vraagt. Er wordt bijvoorbeeld hard gereden en straten zijn moeilijk oversteekbaar. In de omgevingsvisie Overvecht besteden we veel aandacht aan alle soorten verkeer. Auto, fietsen, lopen en openbaar vervoer. Over het algemeen vinden Overvechters de bereikbaarheid van de wijk met de auto een pluspunt. Maar als Overvecht groeit, kan de wijk door autoverkeer vastlopen. Themakaart veilig en verbonden. In 2040 zijn de Overvechtse straten en fietspaden sociaal veilig, aantrekkelijk, groen en verkeersveilig. Daarom zetten we ook voor Overvecht in op een geleidelijke verandering van auto naar fietsen, lopen en openbaar vervoer. We letten er hierbij wel op dat autoverkeer mogelijk blijft waar het nodig is. We maken een snelle OV-verbinding van het station langs het winkelcentrum tot het bedrijventerrein. Deze snelle buslijn is vooral bedoeld om snel naar de rest van de stad te kunnen komen. De zogeheten HOV-lijn komt centraal door de wijk over onder andere de Carnegiedreef. In de toekomst rijden daar geen auto's meer. Door de buurten van Overvecht blijft wel een kleinere bus rijden. Er komen betere fiets- en wandelverbindingen door de wijk en naar de rest van de stad.
Bestaande fietsroutes worden veiliger ingericht en er komen nieuwe routes over de Vecht en onder het spoor. Ook wordt het veiliger voor fietsers en voetgangers om grote wegen over te steken. Woonstraten worden autoluw gemaakt. Hoewel iedere buurt met de auto bereikbaar blijft, zijn buurten niet langer onderling met elkaar verbonden. Dit kan ervoor zorgen dat je langer moet rijden om thuis te komen. Ook verminderen we het aantal parkeerplekken in woonstraten. De kans is groot dat je je auto verder van huis moet parkeren. Er blijven natuurlijk nog parkeerplekken voor mensen die slechter been zijn of vanwege hun werk afhankelijk zijn van de auto. Bij nieuwbouw komen gezamenlijke parkeervoorzieningen waar ook huidige bewoners kunnen parkeren. Om geluidsoverlast en vervuiling tegen te gaan en de verkeersveiligheid te verbeteren, gaat de maximumsnelheid net als in de rest van de stad omlaag naar 30 en 15 km per uur. Zo wordt Overvecht binnen de wijk en naar de andere delen van de stad beter bereikbaar, of je nu loopt, fietst of het OV pakt. Ruimte voor groei. Hoewel er flink bijgebouwd moet worden, willen we het Overvechtse karakter behouden. Daarom wordt er in de woonbuurten weinig bijgebouwd. Themakaart Ruimte voor Groei. In heel Utrecht zoeken we ruimte voor nieuwe woningen, werkplekken, voorzieningen en groen. De omgevingsvisie Overvecht maakt het mogelijk om meer te bouwen rondom goede, bereikbare plekken zoals het station, Overvecht Centrum en de toekomstige HOV-haltes. Zo ontstaat er langs de Carnegie-dreef en de Zamenhofdreef een levendige groene promenade. Ook langs de Franciscusdreef en de Einsteindreef wordt gebouwd, zodat deze dreven prettiger en levendiger worden. Op het bedrijventerrein wordt bijgebouwd om ruimte te maken voor meer werkplekken. Hier komen geen woningen. Door hoger te bouwen waar dit kan en verschillende functies, bijvoorbeeld wonen en werken, in één gebouw te zetten, wordt de openbare ruimte en het groen zoveel mogelijk gespaard. Ook willen we met woningbouw de wijk verbeteren, bijvoorbeeld door de anonimiteit in de wijk te verminderen en de sociale veiligheid te vergroten. De plattegrond van Overvecht in 2040 met verschillende kleuren. In de omgevingsvisie Overvecht is de wijk verdeeld in gele, oranje en rode gebieden. Deze kleuren staan voor de hoeveelheid bijbouwen, de manier waarop en welke functies er komen. In de gele gebieden woonbuurten staat behoud voorop en is bijbouwen maar beperkt mogelijk. Hier wordt vooral gekeken hoe we de bestaande woningen klaar kunnen maken voor de toekomst. Het toevoegen van woningen op kleine schaal is wel mogelijk. De rode gebieden zijn zogeheten hoogstedelijke gebieden. In deze gebieden komen wonen, werken en voorzieningen samen. Deze gebieden zijn zeer goed bereikbaar met het openbaar vervoer. Hier kan flink worden bijgebouwd, ook in de hoogte. Om hier veel bij te kunnen bouwen, zullen we op sommige plekken gebouwen moeten slopen. De oranje gebieden, stedelijke gebieden, zijn overgangsgebieden tussen de woonbuurten en de hoogstedelijke gebieden. De omgevingsvisie maakt het mogelijk hier meer bij te bouwen, vooral als dit zorgt voor wijkverbetering. Ook hier gaan we uit van de bestaande kwaliteiten, maar vernieuwen we waar dit mogelijk is. De omgevingsvisie Overvecht beschrijft waar we welke kansen zien voor het toevoegen van woningen, werkplekken en voorzieningen. Voor de uitvoering zijn we altijd afhankelijk van medewerking van eigenaren, woningcorporaties en bewoners. Over ieder plan of initiatief besluiten we apart en betrekken we bewoners, omwonenden en andere belanghebbenden. Verschillend en voor iedereen. Overvecht is een hele diverse wijk en dit willen we behouden. Dit gaat aan de ene kant over wonen, maar aan de andere kant ook over werken en voorzieningen. Voor wonen willen we de huidige Overvechters meer mogelijkheden geven om door te stromen binnen de wijk. Daarom willen we andere soorten woningen toevoegen, zoals betaalbare huur- en koopwoningen. Het aantal sociale huurwoningen blijft minimaal gelijk. Ook is er aandacht voor een aantal specifieke doelgroepen, zoals bijvoorbeeld ouderen en studenten. Themakaart verschillend en voor iedereen. Een fijne, levendige wijk is een wijk waar mensen elkaar ontmoeten en waar ruimte is voor sport, spel, cultuur of andere gezamenlijke activiteiten. Daarom wordt op verschillende plekken ruimte gemaakt om deze functies te realiseren. Hierbij zorgen we dat er voor de huidige Overvechters nieuwe woningen beschikbaar zijn. Bijvoorbeeld door hen voorrang te geven bij sociale huur- en middenhuurwoningen. Voor werken en voorzieningen is het Overvecht Centrum een belangrijke plek. Dit wordt een modern centrum met winkels en voorzieningen,
zoals een cultureel centrum. Hiervoor werkt de gemeente aan het masterplan Centrum Overvecht. Langs de Zamenhofdreef en Carnegiedreef komt werkruimte voor kleinere ondernemers, die de economie in de wijk versterken. Station Overvecht wordt een gemengde stedelijke buurt met wonen, werken en voorzieningen. We vinden het belangrijk dat er in Overvecht ruimtes komen voor ondernemers en maatschappelijke organisaties die werken in en voor de wijk. Voor hen moet die ruimte ook betaalbaar zijn. We houden de bestaande buurtwinkelcentra en hier komen nieuwe voorzieningen bij. Samen met andere voorzieningen in de buurten zijn het dagelijkse voorzieningen op loopafstand. Voor ouderen maken we de uitbreiding van woonzorgvoorzieningen mogelijk, maar daarbij als het kan een ontmoetingsruimte voor de buurt en dichtbij winkels. Sporten en spelen is belangrijk voor jong en oud. Daarom komen er veilige sport- en speellocaties binnen en buiten. Ook zoeken we een plek in de wijk voor extra sportvelden. Duurzaam en toekomstbestendig. Het klimaat verandert. De zomers worden steeds warmer en bij hevige regenval neemt wateroverlast toe. Het is daarom belangrijk om hier nu al rekening mee te houden met de inrichting van straten en buurten. We maken straten en parkeerplekken groener en het groen wordt zo aangelegd dat het regenwater vasthoudt. Door meer bomen is er meer schaduw en blijft het koeler. Duurzaamheid gaat ook over woningen. Die worden levensloopbestendig en toegankelijk gebouwd, zodat mensen daar in verschillende fasen van hun leven kunnen blijven wonen. Op en aan gebouwen wordt ruimte gemaakt voor planten en dieren, bijvoorbeeld de groene daken en nestkasten. Overvecht gaat verder van het gas af. We gaan meer zonne-energie opwekken, vooral bij het bedrijventerrein. In het Noorderpark zoeken we een plek voor windenergie. We letten erop dat bij bouwen, renoveren en vervangen materialen zoveel mogelijk opnieuw gebruikt worden. Als dit niet kan, willen we de grondstoffen uit deze materialen halen om deze opnieuw te gebruiken. Deze aanpassingen hebben niet alleen gevolgen boven de grond, maar ook voor de ruimte onder de grond. Bijvoorbeeld voor kabels, leidingen en het riool. Uitvoeringsstrategie. De goede dingen in Overvecht willen we behouden en waar mogelijk versterken. Er gaat veel veranderen, maar dit gebeurt niet allemaal tegelijk. We hebben 15 jaar om de mogelijkheden die de omgevingsvisie geeft verder uit te werken en uit te voeren. Hiervoor is de zogenaamde uitvoeringsstrategie gemaakt. De verschillende plannen zullen stapsgewijs worden uitgevoerd. Zo zal de wijk geleidelijk veranderen naar het toekomstbeeld voor 2040. We proberen dit te doen op een manier die zo min mogelijk overlast geeft en de wijk snel verbetering ziet. De uitvoering van de omgevingsvisie is onder andere afhankelijk van initiatiefnemers, zoals ontwikkelaars en woningcorporaties en financiering. Een precieze planning is daarom niet te maken. De omgevingsvisie zegt niet alleen iets over de hele wijk Overvecht, maar ook over de diverse buurten. Wil je weten wat er voor jouw buurt is bedacht? De hele omgevingsvisie Overvecht kun je vinden op denkmee.utrecht.nl/omgevingsvisie Overvecht.